get it back. We could ever get it back. Dag mensen en welkom bij een nieuwe video. Vandaag gaan wij eens een keer een toch wel vrij interessante discussie bekijken tussen men's rights versus feminism. Ik weet niet, gevoelig onderwerp, maar op zich kan wel interessant worden. Step forward if this statement is true for you. I believe men and women are different but equal. Dus we zeggen nu dat vrouwen en mannen een verschil hebben, maar gelijkwaardig zouden behandeld moeten worden. Als ik de vraag goed begrijp, we zullen zien. Oef, twijfel. Deze man. Ik weet niet. Hij komt zo uit een Disney film. Hij heeft echt zo'n checkpack aan heeft. Oké. Alle feministen, ja. I know as a woman that I don't have the same physical strengths. Men and women are built differently. I think whenever things are built differently, it's for a reason, right? But at the same time, the amount of limits that have been put on women historically, like the fact that not too long ago we were just allowed to start voting. Even today, like the wage gap, just all types of stuff. Like women just don't have a lot of rights that are just, it should have nothing to do with what gender we are to be. Oké, dus zij zegt van, de vrouwen hebben altijd een beetje gelimiteerd geweest op wat ze mochten doen. Vroeger wel. Ik vind dat de wage gap van vandaag eigenlijk niet waar is. Er zijn al verschillende bewijzen geweest dat de wage gap niet waar is. Ze zegt wel dat zowel mannen als vrouwen biologisch anders zijn gebouwd. Ze weet dat fysiek mannen sterker zijn. Maar dan mag je eigenlijk, ja, dan mag je niet de invloed hebben over de rechten die zij hebben, waar ik tot nu toe volledig mee eens ben. Be able to be paid equally or just be treated with respect. So, yeah. I do believe that, of course, there are biological differences between men and women. And of course, there should also be legal equality. Of course, I disagree with the idea that women face systemic discrimination. You just mentioned. Hij zegt nu eigenlijk wat ik zeg. Ik ben het eigenlijk volledig eens met u dat de biologisch mannen en vrouwen anders gebouwd zijn, maar er is geen de discriminatie hedendaags, er is bijna geen sprake, of zo goed als geen sprake ervan. Ik denk dat ik het mee eens ben. Mentioned the wage gap, which has been debunked so many times. I've studied evolutionary biology quite a bit. And Quite a bit. Wikipedia. Ik weet niet, ik mag hem echt niet. Derek. Mag je niet. men and women are very different from not just a physical, the bone structure, the neurological department as well as the chemical balances. And also, I don't believe that men and women are equal under the law either, or they should be rather. Children are not equal under the law. And it's not because we hate children, it's because we love them and we want to protect them. Zit die gast niet te zeggen? Hij is vrouw aan het vergelijken met kinderen. Oh, die gast wordt afgemaakt. So if you believe we're not equal, then that you're inferring that one would be greater than the other. Well, so let me So that's what chime in I'm with my trying to- perspective. yeah. As far as not being equal, I don't think that necessarily means inferior or superior. When it comes to certain things like roles like childbearing, a woman is going to be far more productive and a lot more nurturing than, say, a man. And when it comes to doing a lot more of the heavy lifting and the work, a man is probably going to be more suited for that role. And I don't think that makes them any better or worse. We are just built, created, and born different. I would also Oké, wacht. Dus die zegt dat man en vrouwen zijn anders. En daarom zouden er niet per se betere, maar ook andere regels moeten zijn. Want vrouwen die zijn veel productiever, omdat die dan geboorte geven enzovoort.
Dus daarvan zou dat aangepast als ik het goed begrijp. Hè. Maar ik weet niet of ik het daar helemaal eens mee ben. Ik denk dat gewoon een zwangere persoon inderdaad misschien andere, maar welke andere regels? Het is een beetje vaag. Also like to elaborate, I am not saying that they are worse overall or better overall. They complement like each he other. said, yeah, they do. Complement each other You know, beautifully. they work very well together. We when need they each are other for working in that for proper- offspring. I mean, that's part of the beauty of it, and I think trying to equalize them and make them the same, and transition and all that, I don't believe is going to be the most conducive when it comes to the family raising children, but also just for overall well-being. I want to note that you brought up children being unequal to adults. I just hope you weren't comparing women to children. Dus wat ik er juist zei, waarom de hel zou je vrouwen vergelijken? Dus, I mean, it was technically the comparison. dus of letterlijk I don't need you to eigen protect me. graag I graven. just need you not to harm me. I can protect myself. I'm very capable of doing what I need to do. Okay? Oké, dat is een goed punt. Ik heb u niet nodig om mij te verdedigen, maar ik wil niet dat je mij aanvalt. Kan ik hem vinden? Oké. Trouwens, ik ben geen simp. Is real. I think that toxic masculinity is definitely a real thing. It's kind of Ik bedoel, dit was te verwachten. Net de 3 feministen gaan, de men's right fighters, men's right, ik weet niet. Gaan niet over toxic masculinity. Oké. just the idea of what masculinity should be, but it goes wrong a lot of the times, saying that violence, sex, power, being a controlling person makes you a man. I see it in very unfortunate places, like when the young men or boys in my family, even from like toddler age, are told, you shouldn't be crying, boys don't cry. And what that turns into, I see it when... Boys don't cry, misschien kan het ook op een andere manier worden gezegd dan dat zij nu gezegd worden. Bijvoorbeeld een klein jongetje van 5 jaar of zo, dan huilen is en dan gaat jij er troostend naartoe en zeggen van hey, kom stoere jongen, jij haalt toch niet, kom aan. Ik bedoel, is dat toxic masculinity? Ja. Ja. I'm in a bookstore and a guy who tries to get my number says, why y'all always gotta act like that? And he sincerely had this like cracking voice, like he was hurt, but it was an entitlement. And that's toxic masculinity. It's saying like, you don't realize how your behavior is harmful. What does toxic masculinity mean? Is it character traits? Is it upbringing? The suppression of feeling. Oké, hij stelt nu eigenlijk een vraag die ik eigenlijk ook in mijn hoofd aan het stellen. Wat bedoelen jullie exact met toxic masculinity? Want ik denk dat op Wikipedia staat dat anders, op dingen staat dat anders, denk ik dan toch. Er wordt heel vaak anders gezegd, dus oké. For a lot of men, because throughout childhood they're told man up. So because of that, there's a lot of repression. Repression then is usually channeled into anger for some people because they not always know how to express because they were told not to express. So upbringing and That's part of environment. it, Okay. yes. But not something that's inherently a part of men. Okay. No. I think that, when you're showing your emotions, especially to random people, random women in some cases, they will view you as weak. I was raised by a single mother. I love her. She's my mom. I love her. But I could have used being told to act like a man. I think back, there were some cases where I was too emotional and that negatively affected how I... Oké, hij zegt het nu op een heel rare manier, maar ik denk dat wat hij wil zeggen is, ik ben opgevoed door een alleenstaande moeder. Begrijp me niet verkeerd, hè. Ze heeft dat heel goed gedaan, maar ik heb een mannelijk rolmodel nodig, wat ik denk wel mee eens ben, want ik denk dat je, ook als je een vrouw bent, ook een vrouwelijk rolmodel nodig hebt. Dat is nou eenmaal zo, ik denk niet dat daar eigenlijk zoveel discussie over kan zijn. Dat is ook niks aanvallend, dat is gewoon feit. Iedereen heeft een rolmodel nodig en jonge mensen hebben een rolmodel nodig van hun gender. Ik bedoel, dat kan natuurlijk een rolmodel van een ander gender nodig hebt, maar ik denk dat je sowieso een rolmodel van je eigen gender nodig hebt. Ja, dat is what happened to me. And May I ask a question?
Volgens mij is die gast zo vaak afgewezen dat hij uiteindelijk heeft besloten. Men's right. Fuck feminism. Sure. What is your definition of weak as a man? Not being as forward as you could be, not being as honest, or trying to be not as emotional as you don't need to be. You don't have to cry over a cut. I know, sometimes cuts hurt a lot, but sometimes it's necessary to be strong for the. Oké, dus hij zegt dat hij eigenlijk gewoon te soft is geweest. Dat zijn moeder nooit heeft echt gezegd soft behandeld of zo. Hij zegt altijd benefit heel of not raar just uit. yourself, but for the people around you. It's fine to act emotional in certain cases, but I don't think it's fine to act that way with a woman. Maybe you have a really good friend and he sees you cry, like he's your best friend, and you're crying about something really personal. I think that's fine. I feel like you're conflating two different situations, because you started off with saying random person or even women. So it feels like, okay, this is a woman that you don't have a bond with or any type of relationship with. And then you mentioned, or in front of your best friend, that's okay to cry. Well, that woman could be your best friend. That, True. Good point. Like, so, I don't think you and can be friends again, with a woman, so. Because you don't see us as equal, as you said before. Deze man wordt gepakt langs alles. Oh. Ja, nee, maar ik denk wel dat hedendaags feminisme best aan het deze drie zijn wel vrij volwassen, dus nog steeds geen simp. En wat ze zegt is wel waar, maar die man die zegt ook heel rare punten. Hij is ook heel vaag. I don't think showing emotions is a sign of weakness. I actually think it's a sign of strength. Men do live shorter lives, and that's because of a repression of emotions, and that's due to many things that patriarchy has instilled. Repression of emotions. It has been shown that a person's well-being, their lifespan is shortened when they are not able to express their emotions. In addition, when they don't have physical touch or when they don't have a partner to keep them company. We are human beings here. We need to talk to each other. And if you think that our health isn't affected when you're not able to express that you are sad or upset, you're wrong. Today, women have more evidence than men. Deze wordt een pittige. I can speak from a hiring standpoint when it comes to things like affirmative action, and there are certain roles that Ik weet niet, deze gast en die gast heeft zo'n rustgevende stem. traditionally men and women have been able to serve in, and now women can basically do all of those things, right? Because we've had such a strong advocacy for equal representation in the workplace. Whereas, for example, you'll never find a man as a midwife nurse, and I don't think it's appropriate. That's why there are those differences. Women in the most important parts of society have an advantage. There's a lot of positions that men simply aren't getting hired at anymore because of the fact that they're a man. And it's not just in the workforce, it's also, I would say, it's a lot easier for a woman to find a relationship, even if she, says it's finding the right guy is so hard. It really isn't. But find sometimes finding the right guy is so hard. It really isn't. But Ik dacht even dat deze gast een volwassen zin was aan het zeggen. En toen zei hij, zelf de juiste man zoeken is hard. Ja, dat is niet waar. Ik bedoel, sometimes for a lot of guys, finding a girl at all is hard. If I have to consider what I wear before stepping out the house, because I don't want to draw some type of attention, I don't know how many other men have to consider, is this outfit going to be deemed safe for me? Any situations I have experienced where I physically felt endangered simply because I don't want to give my number out. It's part of that entitlement for men. You're not entitled a conversation with me. You're not entitled to my number. That aside, it's like, are you going to
make one example of the entitlement of men when it comes to asking for your number be the all-encompassing thing that all men have a problem when it comes to approaching women? Well, firstly, True. Echt. Helemaal mee eens. Goed. Hij is slim, man. Hij is een slim, man. Ik weet niet. Iedereen is hier heel volwassen buiten. Eric. Zelf voor quarantaine, deze gast geen kapper. it's not just an example. It's not necessarily all men. I don't dislike men. I love sports. I play video games. I have bros. I hang out with dudes. We just want men to realize that if you have friends that are having locker room talk, as a man, as an ally, please say something to your friends. Do you think repressing that is really the solution here, though? If it's in a healthy male space, There's nothing I don't think healthy that's about healthy. Oké, locker room talk. Ik bedoel, het ding is, er worden nare dingen over elkaar gezegd of ze betwijfelen. Maar ik denk dat er ook bij vrouwen dat exact hetzelfde is. Na een LO-les of zo, na een sportles of wat dan ook. Iedereen gaat naar een kamers. Ik weet nog gewoon mijn kleedkamers wel, waar gewoon aan het zingen enzovoort. Nou, no shit, er waren echt rare dingen. Maar ik betwijfel in jaar dat dit is eigenlijk meer over roddelen dat ze nu zijn aan het bespreken. En ik denk dan moet je uitzicht dat de omgeving uitmaakt. Als je in een gezonde omgeving bent, ja, affaire, waarom niet? Zij zeggen roddelen mag sowieso niet, maar ik denk dat langs beide kanten wordt geroddeld en dat dat gewoon iets menselijk is. Ik bedoel, je kunt daar niet iets tegen doen. Hij zegt ook, je moet daar niet iets tegen doen, want dat gaat misschien het probleem erger maken. Echt pressure, hè? Er iets tegen proberen te doen, die gaat niet helpen, waar ik het mee eens ben. I think it's well, toxic in I itself. mean, if you're making jokes and you're doing all of that. Jokes that are harmful jokes are not. Harmful jokes, ik bedoel, humor is, weet je wat echt de definitie is van humor? Humor is iets, eigenlijk iets heel donkere, heel duistere dingen. Eigenlijk gewoon via lach, eigenlijk proberen te, ja, transmitten, ik ben even het Nederlandse woord uit, te transmitten naar iets leuks, iets grappigs. Dat is wat humor is. Dat is eigenlijk iets gewoon, want wij hebben iets dat lachen heet. En lachen is eigenlijk een soort van tussenmiddel tussen dat duistere en dat grappige, waar wij kunnen mee lachen. Dus harmful jokes, die zullen er altijd zijn. Zal dat over vrouwen gaan, over hun uiterlijk? Ja. Zal dat ook over mannen gaan in hun uiterlijk? Ja. Ik bedoel, het is nu eenmaal zo. De wereld is nu geen candy pop store of wat dan ook. Not healthy because they just lead to people normalizing things. People always say, oh, it's just a joke. But when someone else hears it, they don't realize how that resonates. And again, how that turns into violence. Like, this is not an isolated situation. I'm only thinking of 3 off the top of my head because if I think of too many, I'm going to spiral So right what's the now. alternative? Men shouldn't talk about these things. No, I think No men one's can ever have a said healthy that. dialogue. I don't think men have to be toxic in order to have a conversation. I know plenty of men that are able to have conversations about healthy, productive things, just like women are. Zie, zij zegt nu, mannen kunnen een normaal gesprek hebben, maar dan moeten ze echt wel een respectvol gesprek met elkaar hebben. En ik denk dat als je dat de hele tijd moet doen, elke keer dat je met je vrienden praat of zo, elke keer dat met je vrienden gewoon op je woorden moet letten. Ik bedoel, het ding is met vrienden, je zit in een ontspannende sfeer. Ik denk dat je eigenlijk kunt zeggen wat je bij andere mensen niet kunt zeggen. Zij zegt, mannen moeten meer zoals vrouwen doen, dat ik eigenlijk totaal niet waar vind, want we gaan eerlijk zijn. Vrouwen roddelen ook wel heel veel. Dat is gewoon zo. Ik weet niet of je daar tegen moet vechten. Het is meer hoe je daarmee moet omgaan. Dat is wat ze moeten behandelen. Ik bedoel, het tegenhouden. Zelfs directrices zagen over hun collega's, dit, dat. Dus. Well, it's not obviously something that I have personal experience with, but only 1% of all people on the death row are women in this country. So when women and men commit identical crimes, women are much more likely to, for example, escape the death penalty. Dat is waar, dat is waar. Dat is ook, zegt nu de
dat vrouwen veel makkelijker de doodstraf, dat is hier nu in Europa. Maar stel, je zit op werk hè, en je werkt samen met een vrouw. En die vrouw klaagt u aan voor verkrachting. Hè. Ik bedoel, dan is je carrière, op het moment dat zij dat zegt, is je carrière al zo goed als gedaan. Hè. Of je nu schuldig bent of onschuldig, dat maakt eigenlijk niet veel uit. Want op het moment dat zij dat zegt, is alles eigenlijk al, is bijna je hele leven al gedaan. En ik denk dat dat een groot probleem is. And that's just plain sex-based discrimination. That I agree on. That's true. Look, I'm thinking about basic needs, like around the globe, the women who don't even have like proper like sanitary like products. I mean, I have to agree. Just small things like a tax on a box of tampons. Do you think I choose to do this monthly? No, trust me. So why should I have to pay taxes when this is a medical necessity? We're just like this. Oké, zij zegt nu, vrouwen hebben geen voordeel eigenlijk, want wij moeten bijvoorbeeld belasting betalen op tampons. En tampons, dat is dat moeten wij gebruiken, dat is letterlijk gezondheid nodig. Hè? Dat is noodzakelijk. Dus dat is een moeilijk geval, want dat is nog steeds een product waarbij je moet betalen. Maar ik denk dat je ook dan misschien ook heel veel gezondheidsspullen, kun je dat dan ook zeggen. Hè? Maar ik ben het er wel mee eens dat er misschien andere regels moeten zijn voor echt noodzakelijke spullen. Die voor de gezondheid echt noodzakelijk zijn, die je moet gebruiken voor je gezondheid. Waar er op belasting op staat. Ik denk dat ik het daar wel mee eens ben. Missed. A lot of our Dat symptoms, dat a lot of oneerlijk the things is. we report, especially women of color, but women across the board are just treated a lot less equally. I feel that the other side does not understand my values. Ik denk dat iedereen nu gaat komen. Ja. I think a lot of Tuurlijk. times when Dit is allemaal puur een kwestie van perspectief. Hè. Dit is feministen zien een wereld waarin dat vrouwen slecht worden behandeld. Terwijl dat men's right, ik weet niet hoe, ik ga gewoon de mannen. Terwijl dat mannen een wereld zien waarin dat vrouwen hedendaags nu beter worden behandeld. En dat de mannen alsmaar minder en minder worden behandeld. En zij wil dat voorkomen. Als ik denk ik zo bekijk. a movement is created, the other side thinks that they're being attacked or think that it's some like attempt at erasure. That's not what feminism is about at all. What do you need a whole men's rights activism movement for? I'm sincerely confused. Well, I mean, like, I will advocate for positive masculinity and what men should represent and healthy outlets for men. Like, I still think the Boy Scouts should be exclusively the Boy Scouts, for example, one of those things. Where I would like to think that we could get some Ik bedoel, het heet Boy Scouts. Ik bedoel, daar heb ik eigenlijk niet veel tegen te zeggen. common ground is when it comes to the clear biases that are in the court system, especially in the marriage and family court system, right? And right there is what I would advocate for when it comes to men's rights. The things that stand valid, like that I'm hearing from y'all that are like valid to me, come from a place of like, I am treated like unfairly by the system. Versus a lot of the things women are saying, it's also America and the system as well, but a lot of it is like harm from men. How and where? Dit is wat ik zeg. Zij ziet een wereld dat, waar vrouwen niet goed worden behandeld. En hij ziet een wereld waar dat eigenlijk bullshit is. En dat mannen alsmaar minder en minder rechten krijgen omdat vrouwen meer rechten krijgen. Twee verschillende perspectieven. Ik ben het super neutrale zicht. Ik denk dat we hier ook gaan stoppen. Bedankt om te kijken. Ik zou zeker de originele video checken van Jubilee. Ik maak heel veel interessante video's over dit soort onderwerpen. Bedankt voor het kijken. Misschien komt er ooit een deel 2. Als je deze video leuk vond, abonneer dan. Er komen veel meer van deze soort video's op mijn kanaal. Laat ook een like achter. En als jullie ooit iets hebben waar ik op moet reageren, laat het dan in de comments achter.
Tot de volgende keer.